Dat Cambuur dan straks aan het eind van het seizoen zeggen, we hebben ook een nieuwe trainer. En hij heet Marco van Basten. Sa git het geregeld bij het Maasbrochtje van de familie Winters. Jongste zoon Hidde is als enigste Heerenveen-fan. Ik was voor de club die steeds won, of die kampioen werd in de Eredivisie. Dan werd het weer AZ, dan weer Ajax. En toen dacht ik moet een vaste club kiezen. En toen had ik voor Heerenveen gekozen. Omdat het ook dichtbij is en heel veel Lems, dus die zijn ook voor Heerenveen. Heid Henk is zijn hele leven al Cambuurman. Nou, mijn open oma die woonde in de Insulinderstraat tegenover het Cambuurstadion. Waar nu het Cambuur Café is, heel vroeger. Dus het zit in mijn DNA, zeg maar. Broer Abe kent mij zijn namen, maar van één club wezen zo'n je zitten. Nou ja, ik heet gewoon Abe, alleen omdat ik toevallig Abe heet, betekent niet per se dat ik dan voor Heerenveen hoef te zijn. Ik ben voor of geen één of voor allebei. Ik probeer hier een beetje de stabilisator te zijn in huis. We hebben wel eens ruzie, meestal als het studio sport is, 's avonds, zondag. En soms als we gaan FIFA spelen, dan hebben mijn broer en ik ook wel eens ruzie. Na aanleiding van alle ophef over de oerstap van trainer Dwight Lodewegers en de rivaliteit tussen beide Friese clubs, stier de familie van de week in Maaskranten de Telegraaf. En die lezen ze ook in het Abelensterstadion. Toen had Heerenveen ons een uitnodiging gestuurd om aanstaande zaterdag te komen naar de wedstrijd tegen PSV. En dan met een diner in zo'n VIP-box. Omdat de Winters gaan net vinden kunnen in de supportersterreur. Eerder deze week gingen beide Cambuurfans van één keer mij Hidde mij. Maar Likos Lodewegers de oerstapmeidje naar Heerenveen. Nee, ben ik zeker niet van plan, nee. Ik ga gewoon als een neutrale toeschouwer daar op die tribune zitten. En ja, het zou leuk zijn als PSV scoort of zo. Uiteindelijk, als straks het nieuwe stadion er is, dan denk ik dat op langere termijn uiteindelijk Cambuur nummer 1 wordt in Friesland.